Yeah, I'm the most 80. Goed, kapitein van Hank de Bos, langs van zo'n tijd. We gaan voor die coin toss doen. Goed. Goed, zo'n tijd. Je legt hem in. Wat verkies je, rechter of afschop? Ik zoek je bal. Dat recht hem in, jij gaat de bal krijgen. Goed, dames en heren, als ik me niet speel, kijk maar, is Hank de Bos hier. Laatste op zo'n zak, is 10 gelijk op. Is die laatste beweging, wat gaan ons maken? Is Bobby weer de bal aan hem gooien. Bobby, je bent niet zo wit, je bent niet zo wit. Alle terug bij je, wacht maar op, als je het eruit loopt. Die gaan ook kijken, vast de klein. Alle spelen, als je het eruit loopt. 1, 2, Oh, princess! Princess, where are you? You can run, but you can't hide. It's virtual back. La You ain't never seen this thing again, buddy. Hey, you ain't never seeing this thing again, buddy. I hate to